Goeie jongen alweer. Daar zitten dan alweer klaar voor de tweede keer. We hopen dat jou er ook weer klaar voor zitten. Van de jongen hebben we een oor plakje uitgezocht. Want van de jongen hebben we hier als gast Otto en Monte. Otto wie is iets vastzitter van Dwarsbelang en een van de initiatoren van dit hele barn. En Monte, ja we kennen hem eigenlijk wel nemen, de haatregisseur van dit stuk werd we mooi ondergang binnen door het van in het dorp. Otto en Monte, tegen welkom. We mochten elkaar bij de vanname nemen, dat gingen we van tevoren al even afpraten. Jeannette, wij gingen van tevoren niet even gaan. Ik weet nou, hier is nou een hele prachtige vraag van Monte. Monte, wat mooi dat is het best. Dat eerst. Ja, dank u wel. Ja. Ik ben blij dat ik er ben. Ja, Mooi toen zaak. ik belde, dan dacht ik, hé, waar even naar de duizend. Ja, Ja. daar had je altijd nog wennen, hè? En veel weer. En nu doen we in één keer Brinksma, die kregen dat huis, even tussen getrokken, dat is wel leuk. Toen zou in één keertje mijn mond, er is net lelijk op mij, wel. Nee, ik durf net leven. Ik zeg, ben lelijk op een wenningbouw, die had de taai Ja. en mij, hè. Ja, ja. En dat was de reden dat ik er duizend door Ja. moest. Ja. Was ik er nog best, maar ja goed. Het is wat het is. Hey Monte, dan moest eens regisseren in één keer van de televisie in plak van het toneel. Hoe was wie dat? Ja, in het begin, het systeem, dat is op zich het tot gelijk houden. Het elementaire. Maar dit is natuurlijk een stuk groter. En onvoorziene omstandigheden. Dat heeft. En dan moet er precies timed worden. En als het dan op het toneel is, dat is dan het knienenhak, zeg maar. En dat kan dan volle makkelijker doen. En hier vregen dat volle meer. Organisatorisch ik, maar daar hier gelukkig auto voor. Alle dingen die gebeuren moesten, hier gelukkig niks meer nodig. Ik kon mij alleen bepalen bij het dingen nog wat op het beeldscherm moest. Ja. Zeg maar. En er zijn een heleboel dingen die daar vanzelf gelijk in winnen. Maar ik van mij nee van, jongens, dit is zo groot, hoe komt die timing? Ja. Dat hebben we bijvoorbeeld met die auto's, hè? Maar die auto's Ja, moesten die je even auto's, helpen. ja, de auto, hè, die mooie Peugeot en de auto wist het nog wel even. En die moesten daar aanrijden komen en dan kwam die er aan en dan moest dat kenteken in beeld. Ja. Maar die kwamen hier ergens bij. Maar ja, die moesten net te gauw. Die moesten net te laat. Ja. Ja, dat was het uitzichtje. En zo dat heeft natuurlijk op toneel net. Nee, klopt. Dat is heel oors inderdaad. Nee, goed. Ja. Maar goed, hij kan precies prachtig mooi in beeld. Daar is ik de techniek voor. Dat hebben we vroeger ik geleerd. Dat soort Jack Dixon, dat weer een Engelsman, daar heb ik les van aan. En jij moet je alleen bemoeien met datgene waar je voor bent ingehuurd. Techniek en alles, daar heb je je mensen voor. Oké. Praten die Ja. man. En dat is vanzelf ik zo. Ja, maar Otto ging de gearworking goed tussen je en beiden. Oh ja. Die ging hartstikke super, ja. Wij moesten dus zo wat plannen. En Monte die joeg duidelijk aan wat er gebeuren moest. En nou ja, dan waren wij eigenlijk wel als team, als organisatieteam, al jaar wel bezig om dat zo goed mogelijk leer te krijgen. En om nog even weer om te komen op Monte zijn verhaal met die auto's. We hebben al 5 keer de proefrit rijden, maar gewone burgerauto's zonder politieauto, om die rit te rijden precies op een seconde af. En dan hebben we de mobielefoon of de portofoon bij de politieauto in de auto en bij de auto waar de koningin in zit. En dan zijn dat we stikt nou niet, hè? rijden en dan reden ze en dan kwam de politieauto en die hadden in de vierde de sirene. En die kwam exact, precies op tijd, zou Monte het graag hebben. Ja. Nou, en dat werkte perfect. Ja. En Dit weer het dat stuk. ging heel goed tussen Monte en dus. Ja, dat weer het stuk maar die koningin wist. Wat Ja, dat, inderdaad. zij Dat- er ook aan, maar die auto's, dat weer een prachtstuk. Bo bijkomen als zien gehaktbaltjes en minken Ja. erachterom. Ja, ja, Ja. Maar eigenlijk wil ik even een stapje waarom, Otto. Want voordat Dogger van in het dorpje kwam, maar er is wel mensen die zeiden van, hey, wij willen het hierheen halen. Ja. Omroep Friesland hier toen een, ja, voor mij weer de eerste keer dat we maar in. Hier Omroep Friesland hier betochten met wat nieuws op televisie komen, Dogger van in het dorp. Ja. Waar is toen op het idee kwam en waarom? Om mooi te doen. Nou, het dwarsbelang die had het onmeld, want die worden dus en wel weer eens wat in de picture hebben. Otto. Ja, en dwarsbelang had het onmeld. En ja, Reduzum die wou toen uitlaten. En toen het dwarsbelang een bijeenkomst georganiseerd om mensen te vragen van waar wil dit doen.
Nou ja, en ik hier eigenlijk dat wat toen zien volop aan het werk was en dan net zo volop voor het dwarbien. Dus ik dacht, nou ja, laat me dat maar eens proberen. En toen weer dus Ineke de Leeuw erbij, Jeroen van Dijk, Sjoukje van Dijk weer erbij en Herman Hogendijk en we hebben Veven hebben een commissie vormen. En zeiden van, nou, wat gaan we nou doen? En toen hebben we dit hele concept hebben we dus uitgedacht. En ja, er zijn al die ideeën uit voortkomen. En die ideeën die ben dus ook in de kroeg ontstaan. Skobber de Bonk onder andere. Nou ja, dan moest dat spul al hier komen. En ja, en dan heb je als commissie een taak. En zo ben we er echt maar om. En nou, nou waarom zo? Denk je dan van, het het aan je verwachtingen voldienen? Het het aan de verwachtingen voldienen van dwarsbelang? Van, zat je met instap binnen? Ja, vonden wij wel. En dwarsbelang ben ik ontzettend tevreden. Want ik ging nou weer eens even naar het dwarsbelang. Want we moesten wel een beetje budget hebben. Om wat ongeschaffen te kennen. En dan ging ik weer naar het dwarsbelang. En dan vreeg ik, jongens, we moeten weer wat centen hebben. Want we moeten dat en dat ongeschaffen. We moesten dus microfoontjes inhuren maar die draagbaar zijn. En er moesten genoeg van komen. En er was een bedrijf, daar kwam ik achter, die verhuurde dat spul. Maar ja, het moest wel betalen worden. Dus het dwarsbelang het ontzettend goed werk die in de garant vatten staan. En ja, dat ging perfect. En, Nou, super. ja, en we moesten ook, dat is nog even weer een anekdote. Otto was een bewaring. Ja, ik Want wil wel dan komen we aan op de anekdote weer om. Want we gaan nu oer naar de uitsturing van 10 juni 9 En dat weer de uitsturing dat ik er net wie. En dat Arnold het alleen nog dwaan mocht maar de plattelandsvrouw en maar mijn dochter. Frederik. Welkom bij de derde uitsturing van Dogget van je Dwarp in Reduzum. Brecht, wat een stoonjonk aan mij. Nou, mijn mem is een net, dus ik val jood van mijn memmy. En dan zoest het jood even iepen je. Ja, Zeg dan maar in de camera. Meesten, welkom in Reduzum. meestal welkom in mijn Reduzum. Nou, een pracht iepening Brecht. Maar stel die kant eruit. Dat is de groet naar hem heute man. Het steekt maar wel iepen. Want ik wil wel eens even zien hoe het Meluwe je vergeet. Nou, ik ben heel benieuwd mensen hoe het Luwe en Pieter in de caravan je vergeet. Hey, Luwe. Wat is het joh? Nou, ik ging wel eens in huis. Maar dit weer de afspraak net. Nou, hij is in Taschel bij de hand. Ja, nou ik ga skimmen over die vent, ik ging wel. Wij moeten nog Ja. dat snoeien. Gaan we er eens even bij zitten, Luwe. Nee. Wij hebben van een week afpraten. Een man, een wut. Wat is je nou precies aan de hand? Ach, die vent er wel niet aan boeren en schieten. Hij zorgde met me van midden in een aantal wetter op de beelig. Luwe. Ja, ik heb me nooit. Ik wil Nog wel. heeft hij nog van Pieter. Ja. Maar wat kan ik er aan doen om dat beter te krijgen? Nou, ik zou het niet weten, echt niet. Kan ik daar net ergens maar helpen dat het voor jou wat aangenamer wordt in deze caravan? Oh, als het nog van een vrouw zwaar je koers, dan zou het misschien nog wat helpen. Een vrouw? Ik ben van een vrouw, zwaar. Ja, Maar wat ben je in eerste van een vrouw? nou, als ze maar leef is en wat zachtaardig. En als ze de zaak hier eens een beetje skimmen als je koer, dat zou ik wel heel mooi werden. Luwe, ik zit mijn best van om een vrouwmeske te zieken. Als Stom mij belooft, net je stiekem uit te naaien. Nou, goed. Meestal, je hebt het. Luwe wil graag een vrouw. Ze moet leer wezen, ze moet wat poetsen kennen en ze moet aardig wezen. Nou, die is de vers wat ik vind. Maar dan wil ik van Pieter weten hoe het nou met Pieter is. Pieter zit hier te visken. Pieter, ik ben krijg bij Luwe en Luwe wil de caravan uitrennen. Wat is er aan de hand? Ja, ik weet het net. Ik bracht hem vanmiddag naar mijn wetter en ik ging terug het land. Hij ging door het land. Ja, man. Maar hij vreeg mij of ik een vrouwmeske voor hem regelen kan. Nou, dat dacht ik al, dat is ook iets voor. Hij wil wat nog meer en zo. Maar toch is net volle moeite met hem. Nee. Ik heb hier geen probleem. Nee, Pieter was dan even met mij komen, dan kan je misschien al iets wat goed maken. best. Dan gaan we even naar de caravan weer om. En dan hoop ik dat we die en Louis of vier krijgen kunnen om toch morgen weer terug te gaan. Ja. Meestal, dit is toch wat hier op een set van de caravan. Maar dat zag je voor, Pieter, schouw eens even weer aan. Ik vind dat dit toch wat oorsmaakt. Kom, mooi dichterbij. Louis en Pieter. Nou hebben wij deze afpraten dat je je 4 dagen en 4 nachten maar je 2 deze zonen. Louis heeft mij vragen om een vrouwmeske, dat zal ik bij Jerry. Louis, kist jou dan beziekje om met Pieter hier nog wat te bivakeren, joer? Nou, als dat valk redelijk is, dan zit ik naar de moesje. Pieter, mag ik wat voor jou doen? Nee. Regelen maar frommes voor die vent en dan is dat klaar.
Nou, dit wordt tegen dreig, mensen. Als er een online is, als er een op televisie shot, dat wij hier een Frans krijgen kunnen, zou ik dat heel fijn vinden. Ik denk dat ik nou maar oormaat naar de tafel. Bij mij aan tafel zit Jort Marianne Kemmeren van de Vrouwen van Nu. De Vrouwen van Nu, wie jet iets de plattelandsvrouwen. Marianne, wat is het verschil tussen de vrouwen van nu en de plattelandsvrouwen? Op zich is er hier dan niet verloren, want wij zijn nog steeds heel grut op uw namen. Maar wij zijn wel meegaan met uw stiet. Even wacht. Och meisje, hier rent Samarie in het beeld in. En die brengt die man wat. Hartstikke mooi, sokken. Wat heeft u gekregen, Pieter? Zakjes, zie eens even. Denk Ja. je van peken van Leeuwen. Leeuwen, Nou, dit is prachtig. Sorry Marianne, maar geen terug. Bij die plattelandsvrouwen, daar ben je voorzitter van. Wat maakt je daar wel net verkennen en wat maakt je daar wel net verdwaan? Oké, nou allereerst, wij heten nou eens officieel Vrouwen van Nu. Ja? En als voorzitter nou, is het meer van leiding Jan. Beziek je om dingen te sturen. Dat Elsen en om bar komt mee het praten. Het steeds één of dezelfde persoon of personen. Gewoon zien of alles wel goed gaat. En heel veel taken delegeren. Prachtig. Maar hij hem als vrouwje van nou, ik een motto. Tuurlijk, want kijk dus wat wij dus al zeggen van Vrouwen van Nu. Het is Vrouwen van Nu is er voor jong en oud. En Hielendal van deze wereld. Oké, dat is prachtig. Maar nou wie ik lezen bij mijn vrouw en die hield ze mij over open. Wat is open precies? Open staat voor ontmoeting, inspiratie en plezier. En wanneer wij elkaar maar moeten, of nou is de vrouw van uw eigen oordeling of verder dan ik, en voor wat voor activiteit, dat is dus al de ontmoeting, dan hebben we een hele protte inspiratie van uit het thema wat wij jaren, de workshops die wij doen, maar ook van elkaar. En we altijd een hele protte willen. Dus vandaar open. Prachtig. Maar dit is een mooi peteer. En je zijn heel mooi dat je workshops doet. Maar die workshops, die laten wij hier aanst online zien. Maar meestal, ik denk dat het prachtig is om nou eens te zien hoe de vrouw van nou het filmpje van de dag opnam ha. Hey pap, ja, maar bij. Sis, ik kom wat later thuis. Ik kom kwijt waarom van Nordic Walking. En nu hebben we eerst een high tea van een vrouw van nu. Ik weet net kijk hoe laat, maar kerst door de kids kunt squalen Helly. Nee jong, ik weet net hoe laat ik thuis ben. Nee, dat hing er wat van, auw, ik met je de boel ik nog opruimen. Als pas zit, daar ken ik er net samen uit erin, nou. Oké. Doei, later. Hoi Corrie. Hoi Afke. Bist er pas pad even toer in West-Franken? Nee jong, ik dacht ik met er even eventjes van tussen. Hé, wat is dat nou voor een aardig ding? Is dat een mini-laptop? Kerstens aan dingen. Dat heb ik nooit zo gehoord. Dit is een iPad. Handen joh. Handen. Zo, ik druk op dit knopje. Ja. Ik gooi er even doorheen. Ja. Druk ik hierop. De vrouwen van nu. Oh, ja. Ik kan toch iets zien hoeveel mensen dat zich opjoen hebben voor die Twitter-cursus? Jawel, dat weet ik zelf wel. Dat hoek ik net eens zien. 16. 16 vrouwen hebben aan Nou, op, jong. Dat is mooi. Ja. Geweldig. Ja, dat vind ik ook. Ja. Hey. Die orencursus. Relax zonder seks. Bebe. Dat is goed. Dit moest niet. Waar weer hoor Vrouwje? Nou, zo'n cursus is ik voor wat van mijn vrienden en mij. Kom ik nog eens om wat oren dingen te. Dus je bent wij nog net zo lang hier het duizen, maar ik wil wel een beetje in de kunde komen. Kan ik lid worden? Ja, wees, maar we hebben net alleen deze cursus, ja. We hebben vol meer cursussen. Ja. Aquajokken, fietsen, quilten. Ja. Bridge, bloemskikken, tuintje, lezing, sculptuur. Oh, ben ik er toch al bij. Allemaal, Marianne. De vrouw van nu is leren van gisteren, dromen van morgen
en vandaag leven. Goh? En dan zit ik hier nou bij de workshops. Je zul je nou 2 workshops en aanschrijven. Nou wat workshops te zijn. De eerste workshop, dat ik hierbij zit, is nevens mij quilten. Ja, dat is het. Waar ben je op dit moment met dwaande? Nou, ik ben aan het aanmaatje van een quilt. Ik zal het liever zien laten. Het ben wat ouderwetse kleurtjes, zeggen ze, maar we hebben op tafel wat fleurs lezen. Maar dat hier we krijgen leerd. En toen dachten we, dan moeten we het ook maar even zien laten. Prachtig. Dat heet eigenlijk de hexagon. Oké, prachtig. Maar waar ben je met dwaande? Ik ben bij Atarashi ondergang. Dat is eigenlijk Japans vouwwerk. En dat wordt natuurlijk ik met papier in, maar ik doe het met lapjes. Schitterend. Ja. Het ziet er prachtig uit. Ja. Hoe vaak in een week ben je in dwaande met dit spul? Wij hebben 1 keer in de maand een bijeenkomst, maar thuis zijn we er volle vaker mee bezig. Soms wel elke dag. En ben je nou met een veldje bezig of maakt het oors nemen? Dit is een onderzetter, maar een stitcherie nemen ze. Een soort beduurwerk is het. Oké, prachtig. Schitterend. Vrouwlie, mag ik je een vraag stellen? Luwe had eigenlijk flat van vrouw misschien een karavaan. Had ik in je vriend daar belang bij? Nou, nee. Nou, dit zal wel moeilijk worden. Nou ga ik hier nou iets. Nou, dit vind ik toch wel bijzonder interessant. Ik denk dat ik hier de cursusleidster bij me heb. Ja, dat klopt. We hebben deze vrouw in met dwaande. Die zijn bezig om een beeld te maken uit stien. Tjeppie die is al een hele eind. Die is een olifant het maatje van kalkzandstien. En Henny die is krek begonnen met een hele roege stien. En dat probeert ze zo heel langzamerhand een leuk beeld uit te halen. En maar wat het worden wil, ja, dat is nog een verrassing. Ik ben heel benieuwd. Wat moet dit worden? Nou, ik zou er hier een kopje in en een zeehoen of een laam. Eerst het kopje er wat in en dan zullen we wat de rest. Nou, toen mevrouw dat kreeg zo uit, toen dacht ik van, het kon wel een zeehoen worden. Nou, dan maak je er wat van. Prachtig. Ja. Maar je neest, dat klinkt wel aardig zien. Nou, dat kind het ons, dat moet een olifant worden. Dat is zo hartstikke goed. Ben je zo gek op olifanten? Ik vind olifanten prachtige beesten. Heb je thuis meer olifanten staan? Nee. Maar ik moet deze maar in de Prinsentuin zetten. Oh, prachtig. Bij jou thuis in de Prinsentuin? Nee, de Prinsentuin is hier midden in het dorp. Midden in het dorp? Daar hebben we een plantje en dan kan mooi dit beeld staan. Dan kan iedereen aast van jou beeld genieten. Dacht ik. Hoe lang denk je dat je naar werk gaat? Nou, per dagen. Dat Prachtig. zal er wel klein wezen. Mevrouw, dan heb ik een dringende vraag. Luwe het eigenlijk verlet van een vrouwmeske in een caravan. Is het ik wat voor je? Nee, ik heb er nog een hielke. Nou, ik weet net wat dit worden moet. Ik denk dat ik maar moet naar de bakfiets. Joet, hebben we in de bakfiets. Ik zocht dat ze er net zitten, maar Joet hebben we in de bakfiets. Ach heer, wat doe jij hier? Verlet van hout weer toch? Verlet van hout, prachtig. Pieter, er komt wat hout aan. Nou, prachtig. Nou, prachtig. Ik zit hier eens bij plaatsvervangende schaamte te zien. Nou, het is prachtig. Dus ik heb het vaker nog niet, dus ik zal het net weer nemen. Gauw waarom naar Otto, want Otto heeft voor ons nog een hele mooie anekdote. Nou ja, wij moesten natuurlijk zorgen dat het goed weer op het set. En de plak werd wij de steen met de caravan, daar weer grind. Dat grind, als het erop rinst en daar heeft de microfoon zo, ja, dan roest dat en dan kreeg dat. Dus wat moest er gebeuren? Er moest vlierbedekking komen. Nou ja, op zo'n parkeerterrein, vlierbedekking. Dat werd een heel opjefte. Dus Sjouk van Dijk, die zei, ik heb kennissen in Genemuiden. Ja. En wij gaan naar Genemuiden en daar hebben wij vlierbedekking op. Dus de karren achter de wijn. En wij zijn naar Genemuiden te geren en we hebben vlierbedekking op hellen. Maar Sjouk zei, ik moet eigenlijk voor het decor ik nog rijdt heb. En dat hien ze daar ik. Er weer een hoofdbedrijf die hier rijdt. En die meesten, ja, dat is, die koersen dus ik wel. En Sjouk zei, nou, wij gaan maar die uitsturing bezig. Maar we moeten dus voor het decor eigenlijk zo'n bosje rijdt hebben. Hij hoort dat voor ons, jawel. Oké, dus een bosje rijdt. Sjouk die vreegt uit fatsoen, wat kost het? De man zei 10 euro. Sjouk zei, zonder blikken of blozen, ik hoop dat je het snijden in het zakje doet. Wij werden helemaal verbijsteren. En we hebben de hele waarom-reis geneest. Dat wist ik niet. Ja, ik hiet wel je. Ja. Geweldig. En dat weer van die dingen, dat vergeet je nooit weg. Nee, ik kan me voorstellen. Ik wist het net. Nee.
Dat, en zijn hier natuurlijk wel meer dingen. Ik weet net dat ik daar nou nog tijd voor heb, maar Ja, hè? wij, de cameraman moest in een wiemolen, want dan woonden maar de trekkers woonden een lettermaatje in het land. Ja, klopt. Ja. En de cameraman die zit in de wiemolens te bezien, die zijn, matten wij hierin? Dan zijn wij, ja, hier matten hierin. Dus de dwarkers hiepen en die kleppen hiepen boven in de wiemolen en Jeroen die heeft mij geholpen om de camera's naar boven te sjouwen. En toen staan wij onder met de portofoon en Montes die er ik bij, die regelde de zaak. En toen zijn we dus no rieden, no filmje. En die man die heeft vanuit de molen, dus van die op de klap, hebben ze dus van bovenaf precies filmen dat die trekkers, de letter R volgens mij weer, dat ze dat in het land rieden en dan konden ze precies staan blijven en hier is een prachtig beeld. Ze kwamen weer om en ze hingen eigen als theepansjes, ze zijn dit hier wij nooit missen worden. Geweldig. De man wint helemaal hoe het jongen, hoe een geweldig project dit weer. En dat Monte dit ik zou uitdacht hier en zei van nou jongens, dit is geweldig. En dat ben van die dingen, dat veert je net. Nee. Dat weet ik even. Ja, hey, want Monte, hoe wie de gearwerking met Omroep Friesland? Op zich goed, alleen op uw eerste uitvoering, dat is wel aardig, want de man zit in de caravan ook, Ja. Pieter en Leeuwen. En Jim komen dan together, met het bootje varen, tekst van Boukje. Hè? Ja, dat zou je zo mooi hoor. Ja, dat vind ik prachtig mooi, maar ja, dat is Boukje wel te vertrouwd. En ik wou die caravan net in beeld hebben. Geert, als je vrouw die zegt, ja maar dat is een mooi plaatje, dat is mooi. Ik zeg, het is toch het van die dorp. Ik zeg, oké, je bedoelt het, maar ik zeg, ik ben in die zin, of wij als dorp, ben de baas. Nou, ik regisseer, dus ik zei het maar cru, ik ben de baas. Ja. Dat denk ik zo en ik ben de baas. Ik wil als verrassingselement horen op het moment dat, ik meen, daar staat het alweer eerst Arnold, dus zoiets van, wat zou ze net, ze wij eens jij met de man binnen, of iets van die En die moesten strekking. wel komen. Ja. En toen kwam die caravan niet meer, dat weer een verrassingseffect. En ik zei, dat wil ik absoluut op die manier hebben. Nou, die vrouw vond het helemaal niet leuk, kon ik wel vernemen, maar het is als ze gaan. Maar voor de rest, nee. Dat is prima, dat is, ja god, de tv is als inderdaad toneel. Maar het is op een jongen alleen zo goed. Als er echt iets weer waarvan ik zo gamey, dan niet dat nog weten en dat is niet wat. Nee. Dit is wat mij bijbleven is. Dit wie een Geert als die vrouw en ik, absoluut net mal Corines. Maar het heeft ook gewoon dat ik het hebben hoor. En het is heel mooi worden. Dat vond ik wel. Ja. En ik denk ze net, we hier nou wel horen mogen deze twee man praten kennen. Maar aans kom je het wel oren meesten. Oh ja. Ik denk dat we haast maar naar het oren filmpje. Wist je nog waar we heen gaan? Ja, maar ik wil nog even, Beppe Afke en Beppe Corrie die hier het ik al vaaien. Dit is mijn mini vaaien. Want, Monte, er is een reactiecam live. Oh. Luwe die zit te sjen, dus ik kies in de camera nog even een Luwe buigen. Helemaal. En die zei van, daar is Jack Dixon ik weer. Ja. Ja. Ja, inderdaad, dat is bij Roto, daar loop ik, op zit doe ik. Dat Ja. is mijn grote leermaster geweest. En die komt elke keer met dit soort dingen inderdaad naar boven dromen. Ik hoop dat ze het net slim vindt, Louwe. Nee. Vast net. Nee. Vast net. Want we stoppen met de bakfiets. En oh ja, ik moet nog even zeggen dat ik tot het ding in de hand heb. Viert hij hem toch het van een oor net? Daar kun je hem nog even op, dan vast ik wel op producer.com of net Wilma stieteren. Dat mooi vast wel. Of op, nou ja, op YouTube kun je hem, nou ja, wat achterlitten toch het van een oor. Dan gaan we nou hoor. Nee, ik moet even geniezen, want Frederik die draaide de camera stiekem naar die Wilma. Sorry. Wij gaan nou hoor naar het filmpje van de bakfiets. En in de bakfiets zitten Lambertus en Jeanette. En dat gaat vers door het volleybal. Lambertus, mooi dat je zelf alleen omzetten hast. We proberen je om eerst in het groene te komen. Dus voor mij moest je iets meer gang zetten. Ja, let het samen. Bij me in de bakfiets zit Jeanette Bokma. Jeanette, je bent van de volleybalclub. Maar nou weet ik dat je hem wel eens de heldere luchtnaam waren. Wat is het voor bijnamen? Nou, dat is naast het volleybal houden ik wel van een glasje. En ik van het licht. En vandaar heb ik dus de sponsors. En daarom nemen ze dus de heldere lichten. Prachtig. Maar wist wat ik jaren, nou heerst het door het bier, dat je hem iemand maar een bijzondere gave in. Look eens wat de hut, Lambertus. Nou ram staan ze dus hele energieopbrengst aan een. Beetje langzamer. Maar wat we waarom naar die 80. Ja, als dat er ook is, dan is het prima. Ja, keurig.
Hast dit vol? Jeannette, ik vraag er naar die bijzondere gaven van die ene man bij hem in de team. Ja, het klopt. Het gaat dus inderdaad weer over het bier. Het is zo dat ze drinken net alleen nog die man, maar ze brouwen het zelfs ik. Prachtig. Maar, kun je mij vertellen, Jeannette, heeft u eens iets bijzonders mooi maken tijdens die volleybalcarrière? Nou ja, een heel soort dingen hebben we natuurlijk beleefd, maar ik denk, misschien is het wel even leuk om te nemen. We hebben vorig jaar hebben wij afscheid van onze voorzitter Gerben van Esten, die is er mee ophouden. En toen hebben we er natuurlijk ook wel een heel leuk feestje van maken. We misschien al niet eten wist. En we hebben een hele gezellige jong van maken. En nou is het zo, dan heeft Gerben van Esten er een hele leuke hobby van oorhouden. En wat doet hij dan? Buikdansen. Buikdansen. Ik vind het een prachtig einde. Lambertus, dat heeft geweldig fiets. Volgens mij kan je het wel stoppen. Jeannette, bedankt voor dit mooie interview. Doe ik de knap voor u. En dan denk ik dat we nou maar oormaten naar de kijkersvraag. Ja hoor, en nu voor de derde keer de prijsvraag. Hallo, telefoon. Dat mocht dan net. Jeannette. Dan is er net onder de uitzending bellen. Wat zou je nou? Dan hast de prijsvraag. Oké, wacht eens even. Meesken, pak pennen en papier. Hier komt de kijkersvraag. Dank u wel, Jeannette. Dat is een hele mooie. Hey, ontmoen hè? Ik mis die nou al. Meesken, dit weer Jeannette. Maar de kijkersvraag. De kijkersvraag is, welke kleur hier de man op de bakfiets aan? De jongensvraag is dus, welke kleur hier de man op een bakfiets aan? Ontem mij sneeuwen 12 uur, kun je mailen naar kijkersvraag@reduzen.com of sms'en naar 06 42 02 67 87. Weet je het net meer, zoek dan even op reduzen.com. Zo. Ineke, Hey Arnold! wat bestel je hier? Ik ken een leeuw en Peter Ta. Ik wil wel een paar dagjes uit van huis. Ineke, wacht eens even. Dan was er net zeggen, dat stal bij die man in de caravan. Waarom niet? Ik snap dat het zo net was, maar ik ken een leeuw en Ta. Dus. Soort succes, Ineke. Leeuwen! Pieter! Het wordt al minder hier. Als dit goed komt, nou dan weet ik het net. Hé, hey, Pieter, hier weer kalt. De vrouw. Mag je het eten? En ik heb poetsen. Oh, wat stoel je nou? Nou, poetsen. Leeuwen, hier vandaan. Nou, dan is ze sneu. Leeuwen! Leeuwen! Hé! Hey. Ineke, wat bestel je? Nou, dan vreeg ik soms zachtaardig hier, en die etensierenkoord, en hier die poetsenkoord. Nou, hier ben ik. Ik ben op je dagen vrij. Nou, dat maakt maar niet, hè? Wist je het heel zeker? Ja, ik weet het heel Wist zeker. net was het mist? Oké. Nou, dan zoek ik wel een Pieter, jongen. Ineke. Ja, Arno? Sorry, ik ken er ook niet doen van. Nee. Leeuw en Pieter. Wil je mee bij me komen? Alsjeblieft. Ja. Leeuw en Pieter. Leeuwen. Nou heb ik het zwithuis in hier, zwit in de hand. Ik doe alle waar om een vrouwtje te vinden. Komt hier een vrouwtje, leef, aardig, kan poetsen. En nou? Ik zit wel met Pieter, jongen. Ik had er helemaal geen zin in. Nou, hier zie ik geen zin in. Nee. Pieter, zou je nog wat met Leeuwen zitten? Ja, maar ik denk aan het even goed te maken van de jongen. Nog even een mooi feestje. Even zien en een stukje live muziek. Oh, nee. Een stukje live muziek. Mensen, jij hem dat? Een stukje live muziek. Ik kom aanstaan bij een bron. Ik zal het proberen. Ik denk dat we met oormaten naar de volgende paar workshops. Mensen, we hebben direct een workshop. Maar, hé, wat komt er aan? Er komt een vrouwje aan. Die zo'n stokje erin binnen. Vrouwje, daar gaan je hem heen. Nou, we gaan een kuieren. Nou, prachtig. Ja. Maak mooi heen. Natuurlijk, dat vinden wij hartstikke leuk, want het zijn alleen maar vrouwen. Een frisse man vinden we leuk. Nou, mooi. En waar gaan je al heen? Oh, rondom Reduzen. En soms ik wel altijd naar Vriendjes of richting Jensum. Wat voor jou het mooiste om te rennen? Heerlijk in de frisse lucht. En we moeten orenvrouwen, het is geweldig. We praten over. Ik vind het prachtig. Vooral je rennen nou maar even mooi terug. Want wat ga ik hier? Nou, het is net een leeuwen. Blijken, koers ons samen even vrij.
Ja, ik ga even een vervanger in de winkel. Even een vervanger in de winkel. Waar binnen je maar dwaande? Wij maken een grut blomstik voor op de tuintafel. Er komen straks nog een paar vaasjes op. En daar kun je dan elke keer weer nieuwe bloempjes in zetten. En dan kun je maar weer draaien. En dan kun je daar de hele simmer mooi van genieten. Ja, daar staat het op het groen. Prachtig. Binnen je vaak met dwaande? Nou, net zo vaak, hè? Nee, in de winter meer dan in de zomer, hè? Vind je dit leuk werk? Ja, geweldig. Prachtig. Puur natuur, hè? Ja. Ja. En je is ook Trientje de Vries. Trientje, ik heb nooit ben dat ze zulke creatieve handen hier is. Oh, dat komt vanzelf. Je doet wat en je prutst wat, maar we gaan goede lering, dat scheelt ik nog. Oh, schitterend. En ik vind het heel mooi om van niet wat de maatjes zijn, waar wel blommen in staan, maar we weten nog net wat het al je worden stelt, no? Prachtig. Dus we zullen het best doen. Het ziet er al prachtig uit. En hier, nou hier roek ik dan wat lekkers. Dit ben de vrouwen volgens mij van de hippe hapjes. Ja, heel dat woord. Hippe hapjes maatje wij. En wat moet ik me daarbij voorstellen? Nou, wij worden wel eens wat oors als gewoon altijd de stukjes cheese en de stukjes was. Dus toen ben we op een cursus geweest, net we leerd hoe we hippe hapjes maatje kennen. Prachtig. En wat voor hapje ben jij mee aan het doen? Ik ben bezig met een salm, komkommer en dille. En je naast Riekje die is bezig met guided cheese, met nutten en bieslook. En Els is bezig met een nutenboeter. Prachtig. Maar Els, ik denk dat is wel van de soort in. Zo stol ik nog, want dan hoef ik net met een band te zieken. Bij Lou en Pieter in de Caravan Wolle. Nou, ik zie jullie hebben een band. Een band? Ja. Wist al een band? Ja, wist wel. Wat dan? Ik weet wel een band. Zo is die van mijn belly Wolle, kom ik zo bij die waarom. Ja, maar ik mijn hand even nog in een t-shirt uitvegen dan, want ja, dit is wel goed. een beetje een boeterhand. Hindert niks, Het hè? is wel wat Je men was ik er maar even. Jawel, ik jij het aanst wel. Ja. Mensen, we gaan nog even naar de Caravan. Ik hoor Els even in de gaten en dan zorg ik dat het regelenwerk in. Jongens, ik heb haast een band van je. Ik weet net dat het regelenwerk in. Even zien. Els steekt volgens mij de hand omheen. Els is toch een band? Maar volgens mij heeft Els een band, jongens, ja? Mooi. Dan weet ik wel, is het No Matter? No Matter. Nou, oké, Prachtig. nou hartstikke No Matter mooi. komt hier jongens spelen. Daar ben ik blij mee. Dat Ja. is blij mee. Maar Pieter en Luwe, dan wil ik één ding. Ja? Dat je het even goed op de workshop zetten, ja? Ja, oké. Prima. Ja. Mensen, het is prachtig. Dan wil ik je het maar afsluiten met Zongnacht. Volle plezier, Zongnacht. On morgen. Nou, daar ben we wel weer. En dan zullen we samen op een nieuwe jonge kerel en een jonge dame bij ons aan tafel zitten. Want ja, we nemen eigenlijk een beetje afscheid van Jog en Jelien. En we gaan nou wat meer naar de toekomst staan, want het is eigenlijk toch het van in Dwarp 2.0. Dus we willen eigenlijk een beetje naar de toekomst zijn in Reduzen. En nu zit hier de twee mensen van reduzen.com. Nou heb ik net zo volle maar zo vager als Jeanette had. Dus ik wil eigenlijk het woord aan Jeanette even aan. Want die wil hun even aan het tosk vielen wat nou precies het doel is van reduzen.com. Nou ja, Joke en Leo mooi dat je me binnen. Allemaal vregen het al. Waarom bist je er eigenlijk, Joke?
Ik heb geen idee. Ik moest van Leo hierheen. Ja. Dus ik jou het haal ik even nog Leo. Nou, dat is wel wat mooi, Joke. Goeie binnenkomen. Ja, maar ik ben nog net in de fysiologie geweest. Dus... Och jeetje. Oh, dan wordt het hebben nog. Nee, als wij hier binnen, Reduzum.com, dat bestiert dit jaar 20 jaar. Zo lang al? Ja, zeker. 20 Jeetje. jaar, en dat is in ieder geval september, volgens mij 23 september. Als ik het goed heb, Wilma zit daar weer achter. Nou, foto's te maken. Goed, nou, Die doet nou het hoor. Maar dat is inderdaad 20 jaar dat Reduzum.com opzetten is. En dat willen wij wat onderdenken, Jan, de komende tijd. Nou, met name ik een beetje op de socials. Dit is een van de dingen die we al op Reduzum.com uitzenden. En we hebben in september, augustus, dan willen we een 4-tal interviews doen. Misschien kan Joke daar iets meer over vertellen. Nou, nog net een heel soort, want het is nog net in gang zet. Maar wij willen de mensen die het opstarten hebben, die willen eigenlijk even interviewen van nou, hoe ben je erop kwam, wat weer het doel van Reduzum.com. Nou, en daar hebben we nou 4-tal mensen gevregen. En dan volgende week zullen we zien dat we beginnen kennen met de interviews. Nou, dan kan Frederik mooi knippen en plakken nou. Ik ben je En dan kunnen we het in september kunnen we dat dan ergens lanceren. Ja. En waar binnen die het opzetten gaan? Nou, mooi om dat al vertellen? Ja? Dat mag wel verteld worden. Nou, dat is natuurlijk Harke, die heeft het mee opgezet. Ja. Harke van der Wal. Nou, Wilma komt aan bod, maar Piet Elsinga. Wilma en Piet, ja. En wie weet niet hoe ik alweer? Is dat dan wel kwijt? Dat is André Bergsma. Oh ja, André. De man achter de schermen. Ja. Die echt nou zo wat 20 hier bij Reduzum.com zitten heeft. In ieder geval 18 hier. Hij is er nog maar Krekvoort. En we hebben de laatste interviews. Dat gaat over de nieuwe jongens die nou de website van de nieuwe layout verzorgen. En dat binnen? Nou, dat binnen Joke. Robin en Sido. Leo weet de naam net. Oh, maar ik ken ze wel, want ik krijg ze wel door de vleer natuurlijk. Nee, maar Leo is net zo goed die naam. Die ken heel goed de meesten van gezicht, maar die naam misschien vertel ik nou te volle. Ik ga misschien daar hoe stil vieren. Hey Joke, dat is nog net zo heel lang bij Reduzum.com. Nee. Hoe vies het leuk bij hun? Ja, we hebben een hartstikke leuk. Oh nee, staat wel, maar nee. Maar nee, we hebben een hartstikke leuk ploegje. En maar sinds draaien doen wij dan de linepraatjes op het dorp zitten. Nou, en Wilma die doet dan alles eigenlijk. Instagram, Facebook en Reduzum.com. Nou, en City die houdt zich bezig met Instagram. En Fenna die is er nog voor Instagram. Nou ja, en ik wil dan wat beetje nog onstuurd omdat ik er dan maar een hier of zo bij zit. Dus Wilma die zei dan van, hé, was toch dit even wel, was toch dat eens oppakken. Dat is nog stagiaire eigenlijk. Ja, eigenlijk wel. Ik zit ook gelukkig nog in een inwerkperiode. Als je jong is, dan ben je nog wel bekend, dus dan kun je weer mooi nemen. Ja, junior hè? Ja, daarom. Ja. En heb ik een plan, dan zeg je van hé, we willen, nou ja, Reduzum, het is nu toch een heel soort van het digitale netwerk, dan zeg je van, we hebben eigenlijk een paar items die we echt mee aan de gang willen. Nou, Of ben ik dat de 4? Nee, dat is wel goed, want we willen daar zeker verder mee. En met name ik de socials, zo'n YouTube dat we daar toch een idee bij hebben dat we misschien nou, maandelijks een uitsturing litten zien, of een filmpje zien litten willen. Dus dat is in ieder geval wel wat we het verder loeken willen. Zo wat mij dan opvalt, ik ben dan een wapenster en als ik dan zo naar de Reduzum site, je moet echt up-to-date blijven om er maar te gaan. En dan vind ik het heel knap dat er eigenlijk elke dag zit er wat nieuws op. Ja, en dat is dan wel heel knap om er elke dag wat nieuws op te krijgen. Ja, maar het is een plek, je gebeurt ook heel wat. Ja, maar hoe wil je mensen safety krijgen dat ze eigenlijk elke dag erop zien gaan? Heem daarom nooit toch? Nou, het is met name dat ze er weer omkomst. Als er elke dag wat opkomt en dan wist dat er elke dag wat opkomt, dan steek een scherp ernaar. Ja. En dan komt het automatisch weer om. En dat is wel een grote verdienste van Reduzum.com, als dat zo zien wordt. Ja, nee, dat klopt. En je wilde eigenlijk, is dat nou toch corona ontstaan dat je hem denkt van we moeten dat digitale wat meer de verhaal in hellen, Harry? Nou, dat is meer Leo die dat er vooruit in helpt met volgens mij. Oh, Leo. Oh, dat we moeten even brainstormen met z'n Leo. Ja, dat is hartstikke leuk hoor, even brainstormen. Dat ben ik vergeleken met een coronaziekte. Nee, absoluut niet. Nee, ik moet juist het corona nou even net in beeld hebben. Maar Leo, waar komt het idee wel je dan om dit zo op te pakken? Nou, we willen in ieder geval, het is sowieso dat we 20 hier bestaan. En na 20 hier, dan is het tijd om er eens wat leuks te doen. En wat nijs op te pakken. En zeker in deze tijd, ja, meestal blijven toch een boel aan huis clusteren. Ja. En ja, ik hoop dat dat binnen qua toch oors weer wordt. Maar toch willen we zien, zeker in najaar, dat we toch daar ik wat mooi van kennen met die mensen. En hoe kun je de laat me zeggen, 70, 80-plussers, die het eigenlijk nou heel weinig nieren hebben, hoe krijg je die nog bij dat Reduzum.com? Ik denk dat dat nog wel mooi valt. Want als je net had het dan over fire, maar dat komt wel van oude vrouwen die wij. En die zitten gewoon achter de tablet.
Ja, daar heeft misschien nog zo'n oude computer, maar Ja, die ja. hebben inderdaad al 5 jaar al hier met zijn werking in. Dus die ben je hier aardig bij. Maar dan merk je, je kan jong en oud, kun je hem... Wij kunnen net zien wat voor leeftijd op dat moment wat er nou zit. Dat Oké. Nee. Maar je bent dus dwaande om elke maand een film op te nemen, oer duizend of gewoon algemeen? Of een persoon die een heel mooi verhaal heeft. Of ja, neem het maar op. Je hebt Rutme die dan wel door het van een oor. Of, nou ja, een speciale persoon. En die we dan even uitluchtje willen. Ja. Of hobby's van mensen. Ja, die interessante mensen. En Je bloot is eigenlijk nog steeds inventief en je wil echt chef van hey, hoe kunnen we het mooi up-to-date krijgen, de mensen er toch echt naar Sjem blijven. Ja. Maar je begint Leuk. dus eerst om 20 jaar Reduzen.com te vieren, maar die fjouwer interviews. Ja. En wanneer kunnen we dat zien op Reduzen online? Nou, wij hebben eerst 4 juli en dan hebben we de presentatie van het masterplan. En dat Koos komt morgen. Nee, morgen waanzinnig. Ja. Die gaat daarover vertellen. Ja, dus dat is wel mooi in ieder geval. Dus dat hebben we eerst al. En Oké. we willen in ieder geval na december, dus dat zal in augustus worden, dat we na de lancering van de nieuwe site, dat we 20 hier bestaan, 23 september, dan de 4 interviews doen. Dat is nog net verteld dat dat we moet naar je precies site krijgen. ook. Ja, dat heb ik nog net. Nou, we hebben gekregen dat de nieuwe jongens die maar de nieuwe site, Oh, de zo layout ja. bezig Ah. zijn. Ja. Dus Hey dat Leo, is misschien krijg wel je goed een net nieuwe als... Oh, dat is zo. om er even op... Dat die een hint voor Fruit Dijsje erin. net. Ja. Nee, leuk, Weer mooi. mist. Dus je start er mooi naar je site en dan de filmpjes en dan daarna. Nee, het is onderin nooit de site dat eigenlijk gepresenteerd wordt. Ik denk van ja, dat is een hele mooi moment om daar nou te werken en dat we dan de interviews gaan laten. En als we daar, nou ja, de nieuwe site hebben ze 4, dan is het leuk om de social media, ik werk hier er mooi op te pakken. En dan denken we inderdaad om een filmpje, per maand ongeveer een lied filmpje, dat je hoe het dorp gaat en meestal moet het dorp. We kunnen nou iets deeltjes sluiten. Ik begin opeens in te brainstormen. Wij hier krijgen steeds gewoon over doch het voor een oor of doch het voor een waar. Zo'n de oude site en de nieuwe site, zo'n beetje tot augustus, september, want dan nog een beetje die coronatijd. Zo'n je een broeken kennen, broeken maaien, om te zeggen van hé mensen, heim wat, de site kan direct verbroekt worden. Tuurlijk, als daar goede ideeën van binnen, kunnen we er altijd in springen. Ja. Maar we Prachtig. hebben verschillende media's dat het op projecteerd kan worden. En Frederik had nog de website in de loft difdd2020@gmail.com. Dus difdd2020@gmail.com. Dus die kan ik nog gebruikt worden. Nou, prachtig. Ja. Ik, Zo is het toch, hè? Denk, Prachtig. Mooi. Oh, dat zijn we weer. Fijn dat je hier voor jullie weer. Fijn dat je en we hopen dat de site liekevolle nog bezocht wordt en dat er altijd die in had. Ja, meer Ik ben er heel blij om. Ja. De jongeren, daar met wij een soort van had. Nou, ben je thuis het op het moment heel druk dwaande was, maar liet ze filmpjes zelf in elkaar zetten en dat soort dingen. Mag ik nog heel even Ja. vertellen dat hier krijg ik al heel even qua dingen. Maar waar is die ben we dus weg? En waar is die dan komt Koos langs? Want Koos die gaat dus wat vertellen over het masterplan. Er binnen keukentafelgesprekken geweest. En in die keukentafelgesprekken is het na je toekomstvisie van Reduzem is er uitgekomen. Die gaat Koos wat over vertellen. En Agatha die komt ik langs vanuit plaatsbelang vanuit de kernwerkgroep Wolwezen. Wat een rotwoord, kernwerkgroep. Arnold, Gaat nog het maar goed stil. zijn? Ja. Nou, we hebben steeds die stop-motion films en dan krijgen we direct een heel mooi filmpje. We hebben er maar uitgegaan. Dat is een filmpje van Finn de Schiffert. En die heeft zelf een soort met boekendomino maken. Zorg alleen maar. En ontwaar die. Morgen ben we er net.